Breda Nu. Je weet het meteen. Tijdens Vinyl en For Real konden bezoekers genieten van diverse muziekoptredens, foodtrucks en natuurlijk unieke muziekitems. Deze platenbeurs vond plaats in de stationshal en op het stationsplein in Breda. Bent u op zoek naar speciale muziek? Nee hoor, ik ben gewoon aan het kijken wat er is en laat me verrassen door wat ik tegenkom. En wel echt bij de echte platen, zeg maar. Heeft u nog een platenspeler thuis? Ja, ik ben ook een van de mensen die dat echt leuk vindt om plaatjes te draaien, plaatjes te zoeken en af te spelen. Mijn vrouw spaart vinyl en ik organiseer zelf een vinylbeurs in de rijen. En daar, daar zijn we speciaal voor gekomen, op de fiets van Gilze. Gevonden wat u zocht? Nou, ik zoek niet iets specifieks, maar ik kijk uit wat ik tegenkom. En het is gelukt? Ja, dat is zeker gelukt. Wat is dit bijzonder, meneer? Nou, zo bijzonder is het niet, want er zijn er meer. Vroeger had je ze van Sony, maar tegenwoordig heb je Ricatech. En die neem ik mee als ik ergens naar een cafeetje ga en ik heb platen gekocht. Ik ga platen luisteren zonder iemand lastig te vallen. Ik had dat nog nooit gezien, dus ik was heel benieuwd. Het is wel handig om zoiets mee te nemen, dat je even snel kan luisteren. En ik moet zeggen, het geluid is redelijk goed. Het is goed, want ik heb... Valt niet tegen. Vandaag Vinyl For Real. Hoe bent u op deze beurs zeg maar gekomen? Goeie vraag. Op deze plaats heeft Breda natuurlijk heel veel muzikanten. Vinyl hip en happening. Breda is ook een DJ-stad. En daarnaast barst er hier ook van de platenwinkeltjes. Dus toen dacht ik van nou, als we dat nou eens gaan combineren en gaan kijken van hoe kunnen we een platenbeurs gaan organiseren. Toen ben ik gaan nadenken over een concept. En dat de meeste platenbeurzen die op dit moment er zijn, zeg maar, dat zijn tafels met vinylbakken erop. En dat is het dan eigenlijk. En ik wilde er wat meer sfeer en meer entertainment in. En ik vond het niet alleen leuk om een vinyl, maar ook For Real. Hè. Dus het For Real staat voor de live, voor het live component. Dus we hebben hier ook de hele middag live muzici op het podium buiten. En het slaat aan. We doen het nu voor de tweede keer. En mensen vinden het leuk. En het is drukker dan vorig jaar. En zelfs met dit weer, zeg maar, ik ben helemaal gelukkig. Ik ben een gelukkig mens. Nou is het een vinylbeurs, maar ik zie hier ook cd's. Ook dat er wat erbij, vind je niet? Stiekem er ook bij. Nou, stiekem gaat dit ook heel erg goed. Dus wij we hadden zoiets van, we gaan of alleen vinyl meenemen of nemen we ook cd's mee. Maar ik weet uit ervaring dat cd's niet vaak meegenomen worden. Dus vandaar dat wij zoiets hadden van, nou, we zorgen gewoon dat we het erbij hebben. En ja, het gaat als een tierenlier. En gaat het hem worden? Zeker, zeker. En wat voor plaat heeft u uitgezocht? Welke plaat dit is? Earth, Wind & Fire Volume 1, The Best Of. Dus, En hoe komt het zo dat jullie op zoek zijn naar vinylplaten? Het is een hobby, hè? Ja, een beetje meegekregen van ouders. En dan ga je maar op zoek. En dit is de plaat van ons twee. Dus die zijn we al heel lang op zoek. Dus. Druk vandaag, mevrouw. Jawel. Gewoon lekker op het gemakje met dat warme weer, hè? Ja, dat sowieso. Dat is het beste, denk ik, hè? Facebookpagina, Happy Color Faces, daar kunnen ze me ook vinden. En willen ze informatie hebben, kunnen ze me altijd een privébericht sturen. En dan kunnen ze voor sminken, ladot, glittertattoos, wat ze maar willen. Ach, top. Nou, dankjewel.